Het dorpshuis stiert er verlitten bij. Braasband Halleluja mocht juster voor het allerlaatst gebruik maken van de ruimte. Maar van Joet aan zit de door definitief op slot. En dat docht doch een beetje zeer. De Wemen is al jaren, zolang als ik het ken, dus repetitiegebouw, dus gebouw van muzieklessen, concerten, neem het maar op. En wij staan nu sinds 1 juli op stritten. Dat wist je hem net dat het gebeuren zou? Wij wisten dat de Wemen in de verkoop ging, maar wij hier een tas van kregen dat wij tot en met het einde van het jaar, 31 december, gebruik maken kunnen van het gebouw. De eigenaar vindt het was net langer verantwoord om het gebouw open te houden. Er is nog maar een handjevol huurders en alle kosten, liek als de energie, rennen wel gewoon terug. En dat betekent dus dat de huurders die er nog wel binnen voor een tichter doorkomen. En benam voor Halleluja is dat vervelend. Zij moeten eens in augustus al een plak gaan. Ja, bij augustus hebben we onze eerste repetities weer. We gaan weer naar de Nederlandse Braasbandkampioenschappen, dus we mat ik beslist. Ja, bij augustus weer los. Slag dat? Het mat. Ja, het mat gewoon. En we zijn heel erg op zoek naar een nieuwe locatie. En waarop ik mensen in de markt te denken van, er is een oplossing of zit er ergens een bedrijfspand of wat dan ook. Laat het dus weten. Dan kunnen wij contact opnemen en hopelijk kunnen we dan die augustus weer los. De eigenaar van de Wemen wil net reageren op de jerdere sluiting.